Oké, ik neem een tatoeage. Ik zeg het is een rage. En dan riskeer ik een blamage. Ik spendeer vandaag mijn gage aan een anker op mijn arm. Of op een ruk of in de nek. Of op een hele foute plek. Aan oppervlakte geen gebrek. Dus kom, prik me maar lek. Ben ik ook wel eens modern. Of toch geen anker met portret van Elvis Presley als cadet. Misschien Miles Davis met trompet of toch een plekje van ons bed. Ik kreeg het wel eens heel warm. Er staat nergens echt geschreven, maar doe moest met gewoon met een tiet. Blijf ze hangen, waar ze hinkt. Daar raken we die kwiet, daar raken we die kwiet. Oké, dan neem ik ook zo'n piercing. Zo'n best wel griezelig versierding. Of een conditie voor een piercing en vertel wat een weerveen. De blijft dus wel intern, oké? Het staat nergens echt geschreven, maar doe moest met gewoon met een tiet. Blijf ze hangen, waar ze hinkt. Daar raken we die kwiet, daar raken we die kwiet. Hype, het is de mode. Ongeschreven code. Stilstaan is achterhoed gaan. En daar raken we die kwiet, daar raken we die kwiet. Daar raken we die kwiet, ja. Als tijd het nergens echt geschreven, doe moest met gewoon met een tiet. Blijf ze hangen, waar ze hinkt. Daar raken we die kwiet, daar raken we die kwiet. Hype, het is de mode. Ongeschreven code. Stilstaan is achterhoed gaan. En daar raken we die kwiet, daar raken we die kwiet. Oké.